een hele duidelijke boodschap uit Rotterdam. Het is genoeg geweest. Anderhalve week geleden, in de nacht van vrijdag 26 op zaterdag 27 februari... wordt de Kronensteinstraat in Rotterdam midden in de nacht opgeschrikt. Met in ieder geval één automatisch wapen is tientallen keren in het wilde weggeschoten. Auto's van bewoners van de straat in Overschie zijn geraakt... en een aantal kogels vliegt een huis in. Er vallen gelukkig geen slachtoffers. Mede omdat er meteen een politieheli wordt ingezet... vinden agenten in een park een 29-jarige Portugees... die zich met een wapen probeerde te verstoppen... Later worden ook nog twee Rotterdammers gearresteerd. We hebben het over jongens van 22. Ze komen net uit de zandbak. Lopen hier met een Kalasnikov. Maar je kan hier op de hoek van de straat kan je makkelijk aan een Kalasnikov komen en een pakje sigaretten. Ja. Dan moet je nog een legitimatie laten zien. Nog geen dag later wordt er weer geschoten in een Rotterdamse woonwijk. Aan de Spaanse Bocht in Spangen worden in de nacht van zaterdag op zondag 28 februari 10 hulzen gevonden... en vinden 4 bewoners hun auto met kogelschade terug. Ja, nu aan de telefoon, mevrouw Tjatta. Mevrouw Tjatta, laten we het even recht toe recht aan zeggen. De inwoners en politie van Rotterdam zijn eigenlijk gewoon klaar met dat vuurwapengeweld op straat. Ja, zeker. Het aantal incidenten met wapens stijgt van 298 in 2013 naar 356 in 2014. En het afgelopen jaar zijn er ook meerdere dodelijke schietpartijen geweest. En het vorige weekend met 2 schietpartijen in woonwijken... is dan wat dat betreft ook een dieptepunt. En aan de Kronensteinstraat zaten de kogelgaten gewoon zelfs in een babyslaapkamer. U wilt deze tendens dus heel hard de kop indrukken. Ja, en daarom zijn we ook samen met het OM een offensief gestart om illegaal vuurwapenbezit aan te pakken. Nou, we zetten extra mensen in en het OM eist hogere straffen... Maar ook de Rotterdammers kunnen helpen bij de aanpak van illegaal vuurwapenbezit. Zij zien immers het beste wat er op straat gebeurt. Zeker. En vanavond dus ook een hele concrete oproep rond die schietpartijen anderhalve week geleden. Ja, daar aan de Kronensteinstraat in de nacht van vrijdag op zaterdag 27 februari om 3:50 is er geschoten. Daar is toen ook een witte Mercedes gezien die mogelijk met de daders te maken heeft. Nou, als er mensen zijn die witte Mercedes ook hebben gezien... of andere informatie hebben die met de schieten te maken heeft... dan horen we dat graag van ze. Nou, datzelfde geldt eigenlijk ook voor het schieten op de Spaanse Bocht. Een nacht later, rond 1:00. Nou, is er iets opgevallen of gehoord? Nou, denk aan verdachte voertuigen of mensen. Geef het aan ons door, want dan kunnen we dit ook aanpakken. Goed, en die informatie kunt u dus vanavond digitaal doorgeven via live.politie.nl. Natuurlijk ook 24 uur per dag via 0800 60 70. Dank mevrouw Tjatta.